Ik verzamel zoegers uit grote boten en hele ouderwetse dommerkrachten en motors voor op de dik dat ik vroeger ooit nog begonnen ben. Er zijn wel wat smederijartikelen en ja, je staat een paar Harleys van Piet Vekenbroek wat in die broeken we dan nog wel geregeld. Pakers in enkel. Dat weer boter, weer dan wel mooi, maar nog scooter weer wat meer beschermen. Van gebitten tot aan hele aparte flesjes. En dit is een Buick, een Master van Juntje in 24. Wat trekkers. Ja, dit is een hele oude draaibank. Er hing bijvoorbeeld nog een oude fiets van Beppe Tjerky, die wordt binnen kwaad 100. Jo, heb je nog wat? Ja, maar je moet ook wat hebben hoor, zo je met er komt, nou. Jo, ben een echte samler. Ja, maar dat maakt ik ook, het moet al wat behoud blijven, nou. We moeten wat van de spul horen. Ja? Ja. Hoezo? Nou, ik denk net dat het overzwaai wordt. Ik wil dat van de toekomst wat behoren. En die jongens van mij hebben er ik nog doen en dan ja, bewaar je wat aparte dingen. Maar dit is dus de mannenafdeling? Dit is de mannenafdeling, ja. Dit is de mannenafdeling. We hebben nou een vrouwenafdeling. Ik weet niet wat dat nog in het programma past, maar dan moet ik maar even zien. Ja, ik kan je van alles uit vroegere tijd. Zeg maar van 1900 denk ik dat, 1950. Alles op huishoudelijk gebied, winkel, squaaltje, naaien. Ik ben altijd zelf gek van naaien geweest. Ja, van alles. Apparaat is. En hoe je dat nou zo uit de hand doen? Ja, uit de hand doen. Ja, ik ben er al jaren mee bezig en ja, ouders kunnen en oude klompen en ja, nou ja, dan die zieken en dan die verzamelen en dan komt er steeds meer en dan denk ik, oh dat is leuk, oh dat heb ik dan net, dat is leuk en ja, zo ga je terug en dan denk je, nou ja, en dan krijg je kent het dus, je kennen we er iets van maatje. Dus je bent buiten maar een knappe verzameling? Wij hebben heel wat van het spul, ja. Je had je vreten, maar als ik hier een blaadje wil in het winkeltje. Nou. Het heeft er nog net gekomen, maar misschien al wat dat doen we net zo heel ouder, vaak, maar het dan ik over even wat. Dan, Ja. Dan weet ik weer met oude en dan doen we crackers is het vroeger, hè. En stek je hem ook wat om aan het samelen? Oh, dat moet zo wezen, Ja. want het begint thuis die de hond erin. Je hebt mooi verkeerd worden, maar ik weet dat er pillen voor binnen. Ik zeg, de huisdokter is even vrij. Ik ga een hong en ik mag heel graag groenten en fruit. En ik doe al die kunstjes. Vast tegen waddel. Dat moet je maar eens even schellen, hè. Tenminste, nou, daar belang bij. Nou jawel. Ben je nou toch? Ja, dat is zo. Zet me erop. Ja. Joris. Joris. Wat is je? Oh, wat krijg je er vandaan? No. Nee, kom eens. Joris, is je? Nou, kan je toch wel klappen? Nee, klap. Zit. Kom eens. Nou, goed zo. Oh. Nou, wat krijg je er vandaan? Goed zo, ja, het kan er een rondje draaien. Maar toch maar een keer. Goed zo. Ja. Doe maar. Goed zo. Je wordt dood. Nee, je wordt dood. Dood, goed zo. Je wordt dood. Goed zo, Joris. De hele hondjes kennen het eten. Nee. Dood. Doodvrij. Goed zo.
Goed zo. Goed zo. Goed vrij. Kruis je dat, doe dat. Goed vrij. Goed zo, yes. Hij eet een plotte jattels, het en dan een goede eigen? Nee. Je maakt van de vee als ik geen warmte meer had en je maakt geen fruit meer had. Maar ik kon het met pisje. En toen hadden we maar naar de veearts geweest en die zei van groente en fruit maar beslist net ha. Nee? Nee, er zitten bepaalde soorten in die je bent helemaal niet goed van hoen. Ze weet achter mezelf van nou dat is geweldig, dat vind ik hoen vind het lekker en het is hartstikke gezond. Hè? Ja, vitamines. Vitamines, wat kan je je voorstellen. Maar de veearts zei je mocht niks meer, dat je krijgt eigenlijk nog niks meer. Enkel aan de warmte, maar dan houdt het op. En die mocht eigenlijk alles, behalve timian, die mochten die lieten liggen. Nou, zo, hé ja. Mag maar ophouden.